Hoe denk je er wel om? Dit is geen zebrapaard, hè? Ja toch? Het is een keer een mooi zebrapaard, maar het is al hier. Geweldig. Ja, ik ran hier een paar dagen alleen. In de video ran ik dus hier over het, ja... Oh ja, tuurlijk. Dit heb ik nog gedaan. Hè? Heel apart natuurlijk, want ja... Het had hier alle kenmerken van een zebrapaard. Zie maar hier. En er zijn witte strepen. Zoals bekend natuurlijk van het zebrapaard. Maar dit zebrapaard schijnt dus net een officieel zebrapaard te wezen. Aangezien, en dat wist ik zelfs echt net... Ja, dat er geen boer tussen zit dat het een zebrapaard is. Zo. Dus het lijkt het wel als is dat echt verplicht. Hè? Van de mat, dit biest hier. Nou wist zeker dat het om zebrapaard gaat. Ja, daar ben je het nog gespoord. Bij die ene zebrapaard, daar zit dus net bij. Dus in principe is het net een zebrapaard, had ik nou begrepen. Dus als je hier herinneren, dan hoeven je net te verwachten dat de mensen jou varang jouwen. Want het is dus net een zebrapaard. Hoi, ik ren er nog wel in. Hallo meneer, maak je wat vrij, hè? Oh, heel haast? Oké. Ja, ik denk ze heel vrij van de meesten dat je misschien over het zebrapaard herinneren. Dat ze nou verwachten dat een zebrapaard weer halen. Nee. Ja, goeie. Goeiedag meneer. Hallo, zoek je wat vrij, Maya? Ik ben er een bezig, maar komt er maar, hè? Ik heb nog een vraag. Ben je er bewust van dat je net een zebrapaard herinnert? Nee, daar ben ik net bewust van. Je dacht dat dit een zebrapaard is? Ja, zeker dat het een... Zeker zelfs. Ik heb nou begrepen dat zijn meestal, ik ga je laatst een video maken, dat zijn meestal, maar het gaat je net om een zebrapaard, want er zit net een boer bij dat een zebrapaard is. Oh. Nee, wij heel basis, hè? Ja. Maar Ja. dacht je nog van, ik ren je heen de auto's, maar dat voor mij wacht? Ja, zeker. Ja. Ja, ook zeker. altijd al. Ja. Hoe vaak ren je hier dan om heen? Oh. Wat? Dit is hier voor het eerst, toch? Dat voor het eerst, ja. Oh, dit is- Ik reed één keer in het 2 maart of zo. Oh ja, Net oké. zo vaak. Maar ik vond het echt vreemd, want ik in een veronderstelling dat het hier om een zebrapaard gaat. Dus ik Ja. denk, ik ren je eromheen. Ja. En toen? Nou ja, het is dus blijkbaar net een zebrapaard. Dus de mensen moet je net per se veel te wachten. Dus je kan je maar net van hun die in. Dat de Nou, mensen ik hier... steek altijd de hoorn op en dan wachten ze altijd. Ja, dat kan natuurlijk, Altijd hè? Ja. Ja? Ja, nou, tegen lekker, dank, hè? ja, Ja, oké. hoi. Maar goed, nog ga ik dus jet. Wat eigenlijk een tactiek wijzen, Mat, is je steekt je hoorn op. En dan krijg je wat het goed is van de mensen vooraan. Ik kan even checken of dat wel werking is. Je komt namelijk een witte auto. Dan ga je zo. Hoi. Nou, zo stap je. Dankjewel. Maar het goed is net, hè? Hoi. Dat is dus net verplicht, hè? Ze kan ik gewoon doorrijden. En het geheel negeren. Of jou dan negeren. Als je het zebrapaard kan ze net negeren. Want iets wat er net is, kun je ook niet negeren, toch? Of zeg ik nog hele gekke dingen? Kun je wel iets negeren dat er net is? Hoi. Hoi. Ben dit dan haaientosken of ben dit nog geen haaientosken dit? Het is een beetje wat vaag, even varen. Maar ben dit nog haaientosken of net? Ik kan er eigenlijk natuurlijk heel filosofisch over worden natuurlijk. En, want ja, dat ben natuurlijk geen haaientosken. Want haaientosken zitten in een haai. En dan lees je net even stritten. Hè? Goeiedag, zoek je wat vrij, Maya? Kijk hier. Gaat het weer net om een zebrapaard. Zebrapaard, hoe ik het maar neerrollen. Dit je gewoon om witte strepen op het dik. Dit hier om mijn pad lukraak. Bel zetten binnen. Om voetgangers toch een beetje het idee te gaan dat je je roerstek kent. Misschien is dat het nog wel. Dus eigenlijk zou je wel Cezar kennen. Nou, goeiedag meneer. Ja. We stekken weer even mooi hier. Zo. Denk er maar om hier, want het is een fiets hier. Ik heb kijken hier. Zoek je wat vregen mij meneer? Wat? Zoek je wat vregen mij? Ja. Nou, ben je er bewust van dat je hier net een zebrapaard in de west binnen? Jawel. Het is een keer een mooi zebrapaard, maar het is al hier. Nou, het is officieel geen zebrapaard, heb ik begrepen. Maar er zit geen bordje bij dat een zebrapaard is. Nou, dat vind ik gezeik. Is dat gezeik? Ja, je vindt dat net dat het zo is? Want zie je dat paard daar dus? Dat zou dan ook net een zebrapaard wezen. Het is een zebra, hè, dus steek maar open.
Ja, dat is natuurlijk ook een manier om het te benaderen, hè? Gewoon zeggen ze van, ik vind wel dat het een zebrapaard is, ik steek hem maar hoor. En dat ze net op mij wacht, dan heb ik pech gewoon. Dat ken ik. Maar echt, dit is net een zebrapaard. Er staan geen borden bij. Maar goed, de tactiek is dus, als je wel oerstekken wil hier, ondanks dat het net een zebrapaard is gewoon... Ho, meneer. Zo. Oei. Ja, dat is lekker natuurlijk. Oh, dat is ook een mooie methode, ja. De wol heen gaan en dan achter al je hand opsteken. Zo van, hey, bedankt dat je hem toch stoppen wil, ondanks dat ik wist dat je net op een zebrapaard ging. Hoe wordt het geheel? Nou, goeiedag meneer. Hoe gaat het? Wat zei je? Ja, goed. Ja, gaat het goed met jou? Ja, goed. Ja? Ja. Mag ik u vragen? Ja. Wat u hier achter u ziet, hè? Is dat een zebrapad? Ja, zebrapad, ja. Ja? Mooi. Ja? Ja. Want ik heb begrepen dat het eigenlijk geen zebrapad is, omdat er geen bordje bij staat. Ja. Ja, Nederland heel mooi. Hè? Nederland, alles mooi. Alles is mooi, ja? Ja, mooi. Oké. Ja. Ja, oké. Ja, tot ziens, hè? Ja. Tot ziens. Pas op, hè? Geen zebrapad, hè, dit? Ja, dank u wel. Alsjeblieft. Gewoon opstekken, meester. Dat is hier de crux. Dat is de vraag, dus, ja. Wat je daar jongen, dus, daar komt die man kijk doorheen. Dat is dus wel een zebrapaard. Dat is een officieel zebrapaard, ja. Er zit namelijk aan boord. Dat moet erbij staan. Oors gaat het net om een zebrapaard. Dat is het zebrapaardboord. Goeiedag meneer. Mag ik je wat vragen? Ja? Ik maak je een video. Ik zeg je Ron, hier strek je door het zebrapaard, hè, toch? Ja. Ja. Nou dacht ik van, dat is wel een zebrapaard. Maar is dat ook een zebrapaard dan? Ja. Ja? Dat kan je wel zeggen. Maar ik moet verder, want ik heb geen tijd. Oké. Maar ik heb begrepen dat het geen zebrapaard is, meneer. Ik heb begrepen dat het geen zebrapaard is, omdat er geen bordje bij staat. Nee, maar ja, omdat die strepen niet klein de... Ik het zo zeggen, bij de meesten die hier dus komen, ik kan op een meesten vragen, je hebt toch wat, nou net zozeer verwarring. De meesten denken gewoon dat het een zebrapaard is. Dat is wel eens, ja. Haha, goeiedag. Ja, hoi. Zit niet in. Ja. Maar goeiedag meneer. Mag ik je wat vragen? Oh. Je steekt hier nog niet eens correct hoor. Ja. Ben je ook de bewust van dat dit net een zebrapaard is? Nee. Nee? Nee, dat weet ik niet. Ik heb begrepen dat het net een zebrapaard is, omdat ik in bordje besteed dat het een zebrapaard is. Oh, zo. Ja. Nou ja, dan... dan weet ik dat ik ben. Ja, dus de meesten moet je hier geen voorrang te aan per se. Nee. Denk ik Nee, tenminste. nou dan... dat verklaren, dat ik wel hè. Oh ja, wat dan? Oh, je kreeg Maar ja, ik heb je wel eens een keer meemaken dat het net echt gebeurde. Dus Nee. dan... Dan gaat die dus het is het woonbordje van zebrapaard, hè? Ja. Maar hier Ja, nou, maar- en daar is ook nog zo'n soort, nou ja, Ja. weet je van denken dat het een zebrapaard is, maar... Ja. Ja. Nee, Nee, nee. nou goed als het... goed als het meer op attenderen is dan... Nou, ik ben er zelf ook op aan het deren worden, hè? Vandaar dat ik een filmpje ervan maak. Ja, Want zo. ik vond het wat gek. Ja. Ja, dat- Nou ja, ik vind het ook wat voor hem. Maar aan de andere kant is het echt wel logisch om nou treien van die dingen zo tegen op het mander te hebben. Dat is echt wel wat... Hij ook wel een punt inderdaad. Misschien is het meer om oor te gaan van hier stek je maar oor, want dan gaat iedereen Ja. ongeveer op hetzelfde op het punt oor steken. Ja, nou ja, in ieder geval, het is tot nu toe altijd een goed gang. En als er een keer misrent, dan weet ik in ieder geval waar het bij komt. Toen lijf. Nou, ben je er Goed. nog, hè? Hey, nog een Succes. duifje. Ja. Hetzelfde. Oeh, shit, jongen, gaan we... Even zien. Hoe denk je er wel om? Dit is geen zebrapaard, hè? Ja toch? Nou, ik heb begrepen dat het geen zebrapaard is, want er zit geen bordje bij. Ja, nou, die weet de strepen toch? Ja, dat dacht ik wel echt, maar ik heb begrepen hier zei ze me, dit is geen officieel zebrapaard, want dan moet er een bordje bij staan, kijk zoals daar. Oh, dat wist ik niet, maar ik heb altijd dat het een zebrapad was. Ja, zo daar is nog zo in, daar zit ook geen bordje bij. Ja, vreemd hè? Nou ja, die strepen ben ook niet meer. Wat is u nou met dat ding aan het doen? Nou, ik ben een filmpje, ik maak ze een film door dat dit geen zebrapad is. Oh, oké. Zo vandaar. Nou, ze hebben dat bij met u eens bent. Dat is wel een zebrapaard. Zo.
Dit is de Wollingen. Oh, jongens. Dat kan wel. Voorrang krijgen en voorrang nemen, dat is vrij belangrijk in het verkeer. Nou, hier maak ik er ook weer ook van. Hey, ik ben geabonneerd op jou, hè? Oh ja, dat best wel. Al een tijdje, hoor. Du bist toch een maat van Emiel, toch? Huh? Du bist toch een maat van Emiel? Ja, we hebben nooit gepraat. Oh. Ja, goeiedag. Hoi. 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 Ja, ik ben er niet in Oosterk. Oh. Ik kom bij de bibliotheek bij. En verwacht je dan ook de meesten op je wachtje? Ja. Nou, ze wacht je keurig op je. Ja, dat wel, hè? Ja. Dus ondanks dat ik in botje besteed, wordt het wel respecteerd. Ja, ze wacht je keurig op je. Ja, wat maakt er van het heen? Hè? Dat is wel een gemeente, hè? Ja, dat is een gemeente? Ja, dat maakt de gemeente van Zwaardi, hè? Ik krijg de belastinggeld van. Oké, ja, dat is, ja, ze kregen ook belastinggeld. Ja, ja. Hè? Ja. Ik kom net naar borden. Geweldig. Ja, dit is dus Wollingen, hè? Dit is een zebrapaard. Vond je het leuk, doe toen omheen. Wat meer en abonneer je dan op de Friese vloggen en dan geven we nog meer zulke soort leuke dingen uitzieken. Ja.